In familie is de romance tussen Raven en Louise populair. De twee zijn smoorverliefd op elkaar en trekken dan ook vaak met elkaar op. Maar hoe zit dat eigenlijk naast de set? Zijn Aaron Blommaert en Charlotte Siebe ook zo close met elkaar achter de schermen? Ze vertelt er zelf meer over. Raven en Louise zijn natuurlijk nu een koppel, of hoe dat we het ook mogen noemen. Zijn jij en Aaron Blommaert naast de set ook? Kom je die goed overeen? Nee, ik haat hem. Nee, wij komen heel goed overeen. Dat is een van die mensen dat ik bedoel, van waar ik ook zo dankbaar ben dat ik heb mogen leren kennen daar. Dat is echt een geweldige kerel, die is heel getalenteerd. En ik ben heel, heel blij dat mijn tegenspeler is. Dus ja, we komen ook naast de set goed overeen. Gelukkig. Gelukkig, stel je voor. Het zou verschrikkelijk zijn. Zo iemand waar je echt niet mee overeenkomt en zo verliefd tegen zitten doen, dat zou het nog moeilijker maken, denk ik. Ja, is het soms moeilijk om zo een koppel te spelen met iemand dat je lief niet is? Maar ik denk, omdat wij vanaf het begin zo... Dat was ook wel duidelijk, vond ik al direct, van toen ik daar auditie ging doen en ik daarna daar terug mocht komen, had ik vrij snel in het snotje van ik ga met hem een koppel moeten spelen op een bepaald moment. Ja. En wij zijn vrij snel wel zo beginnen babbelen veel tegen elkaar en veel, ik denk omdat wij allebei van het begin ook wisten dat dat zo was, dat die awkward, dat is niet heel awkward om met hem te doen, vind ik. Die is ook heel professioneel, dat is ook gewoon een deel van de job en dat de... Ja, dat is niet heel awkward om met hem te doen. Wij lachen veel tussendoor, dat wel. Er wordt heel, heel, heel wat gelachen.